Melle liep naar boven, kleedde zich uit en dook in zijn bed. Hij deed zijn ogen dicht. Maar hij kon niet in slaap komen. Na 10 minuten hoorde hij wat geritsel. Hij deed zijn ogen half open. Tussen de dierenboeken in zijn boekenkast zag hij het bolletje vol tevoorschijn sluipen. Melle voelde zijn hart sneller kloppen. Ik zie je wel hoor, zei hij zachtjes. En hij deed zijn ogen nu helemaal open. De gorgel viel achterover van de schrik. Flits, weg was hij. Melle keek goed zijn kamer rond en zag nog net 1 gorgelvoetje uit de kledingkast steken. Kom maar uit de kast, zei Melle lachend. Flits, weer was de gorgel weg. In mijn laars, zei Melle, flits. De gorgel rende razendsnel weer ergens anders heen. Nog nooit in zijn leven had Melle iemand gezien die zo snel kon rennen. Flits, flits, flits. Maar met zijn super ogen kon Melle precies zien waar de gorgel heen ging. Na 5 minuten was de gorgel doodmoe. Hij ging vlak bij Melle op de grond zitten. Hij legde zijn stok op de grond en zijn borstkas ging snel op en neer en hij keek Melle verbaasd aan. Melle pakte het flesje water naast zijn bed. Hij schonk wat water in het dopje van de fles en legde dat voor de gorgel neer. De gorgel dronk het dopje in 1 keer leeg. Ik ben Melle. Hoe heet jij? Zei Melle zachtjes. De gorgel keek hem aan en zei niets. Melle keek de gorgel op zijn allerliefst aan. Ik ben Melle. Je hoeft niet bang te zijn. Ik doe niets. Hoe heet jij? De gorgel stond op en liep met zijn stok in zijn hand naar Melle toe. Vlak voor het bed stopte hij. Hij wees met zijn kleine vinger naar zichzelf. Bobba, zei de gorgel met een zachte lage stem. Hij wees met zijn lange vinger op zijn borst. Ik heet Bobba. Melle ging langzaam met zijn vinger richting het kleine handje van Bobba. Bobba twijfelde even. Toen stak hij zijn hand uit en schudde de vinger van Melle.